Wasberen hebben een soort vacht. Kun je dit wat aan deze warmte? Ja, ze kennen het wel aan. Het is wat moeilijk te doen. Ja, ze zijn echt de koudere streken van Noord-Amerika en Canada wend. Dus echt de koudere plakken. Maar het is te doen. Wat doe je hem eroon? We jouwen nou wat ijskoos, zodat ze wel wat verkoeling hebben. Zit er in die ijskoos? Onder andere fruit, groenten en vlees. Normaal zullen ze met dit waar echt wat onder in het water lezen. Hier mijzen ze wat bier. Dan sproeien we 2 keer per dag, zodat ze toch de verfrissing krijgen die ze nodig hebben.